Dank u wel, voorzitter. En ook dank aan de commissie van Dam voor het werk dat ze gedaan hebben, waardoor we hier nu met een snoeihard rapport staan. Want deze 3 constateringen van de parlementaire onderzoekscommissie waren de hardste die de CDA-fractie gezien heeft in onderzoeken en enquêtes in de Kamer van de afgelopen 70 jaar. De rechtsstaat is in het geding, de regering heeft de Kamer ontijdig, onjuist en onvolledig geïnformeerd en dat bij herhaling. En openheid, volledigheid en transparantie waren niet de leidende principes richting de Kamer, de pers en bij het samenstellen van dossiers voor rechtbanken. Dit is in meerdere gevallen ingegeven door gewenste politieke of juridische uitkomsten. Vrij vertaald, ze hebben niet de waarheid gesproken, zelfs niet bij de rechter, en ze hebben stukken in dossiers achtergehouden, om ervoor te zorgen dat de ouders geen gelijk kregen. Een grote groep ouders en hun kinderen stond machteloos tegenover machtige instituten van de rechtsstaat. Vrij vertaald, tienduizenden ouders zijn jarenlang vermalen, met gruwelijke resultaten voor privélevens. Zij hebben geen enkele, maar dan ook geen enkele bescherming gehad van de rechtsstaat of haar instituties. Neemt de regering deze conclusies over? Of neemt ze daar afstand van? Graag een helder betoog. In de huidige omstandigheden, namelijk een coronapandemie, nam de regering 2 terechte besluiten. Zij formuleerde een inhoudelijke reactie op het rapport en besloot af te treden. In deze omstandigheden kan en moet de demissionaire regering in de ogen van de CDA-fractie de lopende zaken voluit blijven behartigen. Dat betreft in ieder geval de bestrijding van de coronapandemie in alle facetten, zoals de grote economische en sociale gevolgen, de Brexit en heel belangrijk de opvolging van het rapport Ongekend Onrecht en de Groningers en de hersteloperatie, die een aantal dingen vandaag zullen herkennen in de inbreng. Dat klinkt uitzonderlijk en dat is het ook. Het rapport Ongekend Onrecht vraagt, nee schreeuwt om herstel van de rechtsstaat, zowel in het kinderopvangtoeslagschandaal als in zijn algemeenheid. Dat kan niet wachten. Een paar maatregelen op de korte termijn zijn noodzakelijk en dit dossier gaat niet weg als we er niet over spreken. De ouders zitten vaak nog diep in de problemen en de rechtsstaatproblemen zijn groot en diep. Deze problemen zijn niet alleen ontstaan door problemen bij de regering en de Belastingdienst, maar juist ook omdat andere instellingen niet ingrepen. Rechters, de ombudsman, de media en niet in de laatste plaats omdat de Tweede Kamer zowel als wetgever als controleur tekortgeschoten is. Wij erkennen dat en vinden dat een groep Kamerleden, wanneer het rapport van de commissie Bosman uitkomt, voorstellen moet doen. Wij zelf denken dat we onafhankelijker moeten zijn van regeerakkoorden en grote klimaatakkoorden, meer tijd voor wetsbehandeling moeten nemen en een commissie Rijksuitgaven moeten heroprichten. Maar first things first vandaag, voorzitter. En dat is de ouders en de kinderen. Zij komen op de eerste plaats en misschien ook op de tweede en de derde. De ouders zijn slachtoffers geworden van een fraudejacht, waarbij de Belastingdienst illegaal wetten overtreden heeft. Ouders die slachtoffer werden van de hardheid van de regeling. En dat betekende dat bij een kleine fout zij €10.000 moesten terugbetalen. En dat was tegen de uitleg van de landsadvocaat in, zeg ik tegen de heer Dijkhoff, die in proportionaliteit had aanbevolen in 2009. De Belastingdienst verschool zich achter de brede rug van de rechtspraak en de rechtspraak keek niet in de dossiers wat een rechtsstaat. En tienduizenden burgers kregen het stempel fraudeur. Dat kwam in alle systemen. Het werd hen niet verteld, maar ze ondervonden destructieve gevolgen. Geen betalingsregeling, gedwongen verkoop van woning, van auto's, verlies van baan, geen VOG en soms verlies van gezondheid van kinderen en erger, voorzitter, ik durf het niet allemaal op te sommen. En in 94% van de gevallen, 94% van de gevallen weten we niet meer waarom dat gebeurd is. Hoe zo rechtsstaat. En dan nu de compensatie. We hebben nu ook een compensatieregeling, maar die verandert met de dag. Ik wil graag een tijdspad hebben. En nu een echt tijdspad, zeg ik tegen de regering, en niet zo'n fake tijdspad. Wanneer, want we wachten er 1,5 jaar op, krijgen deze mensen hun recht? En hoe gaat het met private schulden? En voorzitter, we zouden namelijk een jaar geleden iedereen in een jaar proberen te helpen. Slechts 2% is geholpen. Er is meer geld naar de Belastingdienst gegaan, naar de Belastingdienst, dan naar de ouders in de compensatie. Graag ook een reactie op waarom de VNG denkt dat het niet uitvoerbaar is en wat de bewindsvoerders nu denken. En, heel belangrijk, dat er eindelijk geld is voor kinderen. 200 miljoen. Alsjeblieft niet meer zittingen van het kindpanel.
maar effectieve manier om die kinderen die jarenlang geleden hebben te gaan helpen. En in dat tijdspad, voorzitter, wil ik ook graag horen wat we gaan doen met ouders die in de schuldsanering zitten. Die kunnen niet in één keer veel geld krijgen, of ouders die in de WSNP zitten, want dan pakt iemand anders het in. De private schuldeisers cirkelen soms als haaien om deze mensen heen. Een aantal van deze mensen heeft een rotkerst gehad vanwege de aankondiging op 22 december. Omdat ze een maand lang niet wisten waar het over ging, maar iedereen wel dacht dat ze geld hadden. Voorzitter, graag een concreet plan. En, voorzitter, de premier ontmoette de ouders een jaar geleden. Hij zei toen, ik ga na een half jaar weer met u in gesprek. Is dat gebeurd? En zodat het niet gebeurd is, zou de premier dat op korte termijn alsnog willen doen. Mevrouw Marijnissen. Maar ik zou ook wel van de heer Omtzigt willen weten, want we weten natuurlijk dat hij de afgelopen tijd een behoorlijke tijd van zijn leven heeft besteed aan de waarheid boven tafel krijgen. Wat nou precies voor hem de momenten waren waarin hij achteraf bezien kan vaststellen dat al deze ellende voor al die ouders, of althans een groot deel van die ellende, voorkomen had kunnen worden. De heer Omtzigt. De allereerste keer was toen we hier een wet gemaakt hebben in 2004. Dat ging om de kinderopvangwet. Daar zijn tientallen amendementen ingediend. Dat was een groot pot van mixen van politieke belangen hier in de Kamer, waarin iedereen wat in de pot gooide en er uiteindelijk een wet uitkwam die niet werkte. En als ik nou één ding vandaag zie, is een hoop politieke hobby's van we gaan vandaag even volledig de kinderopvang hervormen. Als we één ding geleerd zouden hebben, is neem daar één tel de tijd voor. Doe voorzichtig, maak goede plannen, dat is de eerste fout. De tweede waar we hadden kunnen ingrijpen, was dat ik gewoon betere informatievoorziening van het kabinet verwacht. En dit is het eerste dossier, want Arno Visser van de Rekenkamer heeft een heel mooi stuk in Elsevier geschreven, dat in alle onderzoeken van de afgelopen 40 jaar die we hier gehad hebben, de informatievoorziening niet deugde. En dat we iedere keer voornemen om het beter te doen en er gebeurt nooit wat. Dus ik verwacht ook van het kabinet dat er een update op de brief komt voor 1 juli, wat ze met al die punten doen die ze hier doen. Maar dit is de eerste keer dat het kabinet zelf last heeft van de imperfecte informatievoorziening. Want het kabinet wist tot juni 2019 zelf niet wat er gebeurde, omdat ze het niet interessant vonden om aan de Kamer te vertellen. En als je het niet interessant vond om het aan de Kamer te vertellen, dan ga je er ook zelf niet achteraan. En daarmee hebben ze zichzelf ondergraven. En wat stom was dat. Maar het gaat tot op de dag van vandaag door, zeg ik tegen mevrouw Marijnissen. Mevrouw Marijnissen, of was u nog niet klaar? Oh, is goed. Ik had hier willen laten zien hoe dingen zwart gemaakt zijn. Maar in dit dossier, sinds ik dat met minister Van der Steur gedaan heeft, is alles wit gemaakt. Dus het effect is minder. En in de interne documenten staat ook dat ze om dat effect te vermijden van de heer Omtzigt het nu ook in het wit doen. Maar je dacht dat ze het beter zouden doen. Je dacht dat ze het beter zouden doen. Gisteravond kregen wij antwoord op Kamervragen, ingezonden 23 december. Ik zal het u besparen. Antwoord 9 is, zie antwoordvraag 8. Antwoord 10, zie antwoordvraag 8. Antwoord 11, zie antwoordvraag 8. Antwoord 12, zie antwoordvraag 8. Dat gaat door, voorzitter, tot antwoord 24. Identieke antwoorden. En daar staat gewoon bij, wij vinden het niet zinnig om dit antwoord te geven. Dit is de nieuwe Rutte-doctrine. De nieuwe Rutte-doctrine. We hebben hem gehad, we nemen er afstand van en we hebben hem opnieuw weer ingevoerd. Dus mijn vraag aan de premier is, neemt hij afstand van die Rutte-doctrine en krijg ik binnen 2 dagen hier volledig antwoord op? Of zou hij gek geworden? Dus door die onvolledige informatie is het ook misgegaan. En ik moet heel eerlijk zeggen, en daar kom ik zo meteen op. Ik heb onderzoek gedaan in Malta, zoals u weet. En kwam daar een staat tegen die niet functioneerde. Heel lang heb ik voor onmogelijk gehouden om een vergelijking tussen Malta en Nederland te maken. Maar bij ons functioneert iets anders niet. En dat is macht en tegenmacht. Er is hier zo'n innige band tussen het kabinet en de Tweede Kamer. Dat als je een moeilijke vraag zet, jij het probleem bent in het kabinet. Er is zo'n innige band tussen het kabinet en de pers, dat er wel vragen aan het kabinet gesteld zijn, op moedige journalisten als Jan Klein Nijhuis en Pieter Klein na. Maar die 20.000, 30.000 ouders, wat zeg ik, 100.000, want het waren allemaal gezinnen, dat die nooit in beeld gekomen zijn in ons land.
Daar is iets fundamenteels mis in ons land. Fundamenteels in de checks en balances. En het gaat verder. De rechtspraak beschermt niet. De belangenorganisaties die allemaal uit de staatsruif eten. Allemaal. En die noemen wij belangenorganisaties. Maar weet je wat er gebeurt? Ze zeggen wel eens wat. Maar je ziet ze nooit keihard zeggen en nu is het afgelopen. En waarom? Omdat dan de subsidie stopt. En ik kan u de voorbeelden ervan geven. Wij hebben de staat zo ingericht dat onze kliek in Den Haag, en dan zeg ik onze, hoewel ik een van de langzittende Kamerleden ben, doe ik het best om er buiten te blijven. Onze kliek in Den Haag meer kijkt naar de partijvoorzitter dan de kiezer. En dat zullen we moeten veranderen. En dat is een bredere agenda, zeg ik, die eronder ligt, dan even te zeggen, er was één belastingambtenaar. Was het maar één belastingambtenaar die ik kon vinden? Was er maar één belastingambtenaar of één minister? Dat is ook precies waarom ik al 4 jaar zeg, dat opstappen, dat kan me niet schelen. Waarom zeg ik dat? Omdat het niet één persoon is. We hebben hier een structuur en een systeem gecreëerd, waarvan alles centraal staat, maar niet de hardwerkende Nederlandse burger. Die staat alleen centraal in de verkiezingscampagne. Mevrouw Marijnissen. Dank voorzitter. Een helder antwoord van de heer Omtzigt. Ik heb daar verder geen vragen over en ik luister ook met veel nieuwsgierigheid naar de antwoorden van het kabinet hierop. Wat ik wel vermoed, en misschien kan de staatssecretaris van SZW, die dat vandaag nog is, daar iets op zeggen, dat de overheid er nu zelf achter komt hoe duur het is om schulden te hebben in dit land. Knetterduur. Als je ziet hoe snel die incassokosten oplopen. En als je 1 keer in de problemen zit, hoe je nooit meer uit die spiraal komt, en nu de overheid er zelf voor moet opdraven, zou zij wellicht eens wat sneller geneigd zijn om maatregelen te nemen waardoor mensen die een keer in die problemen komen, er ook weer uit kunnen komen. Over de afslag, ik hoop dat er goede onderhandelingen plaatsvinden, maar ik weet hoe moeilijk het is om private schuldeisers ergens toe te dwingen. Dus ik laat dat even aan de wijsheid van de staatssecretaris van Financiën, toeslagen en douane over. Mevrouw Arndt. Voorzitter, dank u wel. Ik heb nog een vraag over de beantwoording van de Kamervragen die de heer Omtzigt had gesteld. Ik heb ze ook gelezen. Vraag 8 is, wij vinden het niet nodig om een tijdlijn te geven, terwijl de Kamer vraagt het. Het is niet aan het kabinet om te zeggen, wij vinden het niet nodig. En dan vraag 9 tot en met 25 zie je het antwoord op vraag 8. Ik weet niet wat daar achter de schermen is gebeurd. De heer Omtzigt zegt terecht, die Rutte-doctrine moet van tafel. Maar zou het nou echt zo zijn dat het ministerie van Financiën, waar toch de heer Hoekstra eindverantwoordelijk voor is, van plan was die vragen wel te beantwoorden en dat vanwege de Rutte-doctrine dat toch niet is gebeurd? Of had het ministerie van Financiën hier zelfstandig gewoon antwoord op de vragen moeten geven en zeggen met de brief van vrijdag in handen, we gaan geen Rutte-doctrine meer doen. Wij gaan voortaan de Kamer goed informeren. Dat is mij niet helemaal helder wie hier nu achter zit in dat die vragen weer niet zijn beantwoord. De heer Omtzigt. Ik heb in de stukken, en ik moet zeggen, ik heb tot diep in de nacht weer doorlopen werken, want dat is het pakketje. Ik heb het wel dubbelzijdig uitgeprint in tegenstelling tot een aantal mensen. Klein detail, ja. Ik heb echt mijn, om te kijken wat daarin staat. Ik heb gezien dat in de stukken van de POC op een gegeven moment de ambtenaren van Financiën zeggen, het is de beleidslijn van AZ om de kafstukken niet aan de Kamer te sturen. En dat is heel lelijk. En toen heb ik vragen gesteld en ik kan u verzekeren dat werd niet in de hele coalitie op prijs gesteld. Of de desbetreffende bewindspersoon zich herinnerde dat hij of zij de eed, dan wel de gelofte, op de grondwet gedaan had. Die wordt namelijk gewoon individueel gedaan. En artikel 68 is gewoon een onderdeel van de grondwet. En in artikel 68 van de grondwet staat dat een enkel Kamerlid recht heeft op informatie en dat is inclusief documenten. Dus al moeten ze AZ bellen, ze moeten kappen met het bellen van AZ. Kappen! En ik wil van de minister-president hier ook horen dat hij telefoontjes gaat weigeren als iemand naar AZ gaat bellen om te vragen of hij wel informatie mag verschaffen. Dat is namelijk de persoonlijke individuele verantwoordelijkheid van een bewindspersoon. Dus ik ben ook heel benieuwd wat daar op het ministerie gebeurd is.
En ik hoor het graag, en ik was nog vergeten te zeggen, dat in antwoord 6 en 7 toegegeven is dat de vorige tijdlijn, die niet door mij gevraagd was, maar door een kamerbrede motie, dat de regering toegeeft dat die tijdlijn niet klopte. En dat de cruciale memo Palmer daaruit weggelaten was. Dus dat er een hele goede reden was waarom ik precies wilde weten waarom dat gebeurd was. En ik ga ervan uit dat we dat binnen een paar dagen horen. En ja, dit was wel een klein beetje een valse start met het naleven van de nieuwe regels. Mevrouw Ouwehand. Zeker. Dat laat zien dat je op vrijdag een brief krijgt met de belofte alles wordt anders. En op maandagavond antwoorden die nog uit precies hetzelfde tijdperk stammen. Dus mijn vraag is ook, eens, die Rutte-doctrine moet van tafel. Maar als het kabinet op vrijdag zo'n brief stuurt, dan mag je verwachten dat alle bewindspersonen op hun eigen departementen, waar ze eindverantwoordelijk voor zijn, zeggen: jongens, de Kamer wordt vanaf nu goed geïnformeerd. En als dan uit het ministerie van Financiën, waar, ja, ik moet het toch zeggen, CDA-minister Hoekstra eindverantwoordelijk voor is, alsnog dit soort antwoorden komen, dan denk ik, er zitten meer schuldigen in dat vak dan alleen maar Rutte. De heer Omtzigt. Dank u wel. Voorzitter, op het laatste punt ben ik nog één zaak vergeten. En dat is dat ik het vrij schandelijk vind dat de gemeentes de gegevens niet kregen vanwege de AVG. Dus eerst benoem je mensen tot fraudeur. Dat deel je met het hele land, met elke woningbouwcorporatie. Je krijgt geen VOG, helemaal niks, tegen elke principes. En als je moet oplossen, dan is de AVG een staande weg om de gemeentes te laten oplossen. Daarmee is de AVG veranderd in een wet die de burger beschermt, naar een wet die de overheid beschermt. En dat was nooit de bedoeling. Dus graag wil ik dat die gegevens op zeer korte termijn van alle gedupeerden, niet alleen die zich gemeld hebben, met de gemeentes gedeeld worden.